Beide vrouwen zijn altijd bezig geweest met het creatieve in hen. Mirjam tekent, schildert, schetst in haar schoolboeken, haar studieboeken, waar dan ook maar op. Olie en acrylverf volgen al gauw en zij ontdekt de rakeltechniek. Margarita schrijft verhalen en poëzie, schildert, maakt scrapbooks en kaarten. En een ontmoeting met kunstenaar Jan Hendriksen, die ook op Bloemhof exposeerde en waarvoor haar vader de lijsten maakte grote indruk op haar. En Margarita ontdekt de mogelijkheden van het werken met mixed media. Beide vrouwen besluiten op latere leeftijd zichzelf in de schilderkunst verder te bekwamen. Het medium, dat zo weten zij nu, het beste bij hen past. Wanneer Mirjam schildert, dan reist ze naar binnen en schildert wat ze voelt. Margarita is de bewaarster van vele verhalen en legt in haar werk wat zij haar vertellen willen vast. Woorden zijn voor beiden niet meer dan de toegang tot de weg naar binnen, waar ze niet alleen klank en doel hebben, maar ook kleur, emotie en betekenis. Kleur, emotie en betekenis, gegrepen met een kwast en met een kleurenpalet.